Welcome na a celebração de 25 anos de existência do Center for Advanced Wound Care. Innovation, dedication and healing. Uma bonita maneira para descrever o logro aqui de 25 anos. Wonderpouli a demonstrar de estar centro de esperança e sanamento para cada cidadão de Aruba que sofre de ou outro maleza na tipo de cuidado especializado aqui está sumamente importante e essencial. O êxito aqui não estava possível sem expertise, dedicação e trabalho duro de staff excepcional de centro aqui. Ons wondercentrum nog mooier gaat worden, want de minister heeft dat ook enige tijd geleden al aangekondigd en wij zijn er ook al volop mee bezig samen met de AZV en met sponsoren. Er komt een hyperbare tank en die hyperbare tank gaat ons echt ontzettend helpen om te zorgen dat we minder amputaties gaan doen, dat we nog snellere en betere wondheling gaan krijgen. En dat wordt echt een grote toegevoegde waarde voor het wondcentrum en voor ons ziekenhuis. Ik ben daar heel erg trots op, ik ben daar heel erg blij mee. En ik kijk er ook heel erg naar uit en ik weet zeker ook voor het team, het wordt een enorme mooie toegevoegde waarde van jullie job. Want dat geeft jullie ook weer wat extra capaciteit en eigenlijk dat je patiënten nog blijer kan maken. En uiteindelijk doen we het daarvoor. We doen het voor die visie, accessible healthcare for everyone. Iedereen kan hier komen, nou dat laten we zien. En dat we iedereen kwaliteit geven. Nou, en als we dus de zorg uitbreiden, en dat doen we steeds, en mensen nog betere zorg geven, en dan geven we de beste kwaliteit waar we met elkaar trots op kunnen zijn. Ik ben trots op jullie. Dank jullie wel voor het komen hier en dank jullie wel voor het zijn voor ons ziekenhuis, voor onze patiënten. A visão para o futuro está seguir para brindar a qualidade de cuidado que nós estamos brindando na nossa comunidade, seguir essa inversão e seguir percorrer para nos escapar grande quantidade de vida qual Wonderpouli has e último 25 anos aqui de existência. Na 1929 na começar com Marluz junto com Azet e Dr. Hokanyu com a ideia para melhorar o cuidado de herida não especialmente no hospital, mas uma clínica de hospital, sim, para policlínicos. Com a ideia eigenlijk uma ideia brilhante, com agora que hope de isla na rondor de nós está hope a luz, com nós temos na Aruba e com esta assina grande e assina especializada. Porque nós cambia enorme também agora que den Center for Advanced Wound Care par anos passar para sobre a verdade nós está dando cuidado avançar. Danke de coração e apreço grande de parte do Ministério de Saúde para todo o trabalho que você faz para dar melhor cuidado possível, na nos assegurar seguro momento especial para nós celebrar 25 anos de existência que nós estamos looking forward para os seguintes 25 anos.